6, Robert! Aktobe, een stad in het noorden van Kazachstan, maakte zich gisteren op voor de komst van Racing Genk. En dat was daar een grote gebeurtenis, want Genk speelde in de Champions League. En dat wist men daar maar al te best. Zo'n 12.000 toeschouwers zakten af naar het Centraal Stadion. En heel veel sfeer en animo in de beginfase van de wedstrijd. En ook kansen voor de thuisploeg, het nummer 6 in de competitie in Kazachstan. Die zich hadden voorbereid door niet te spelen naar aanleiding van deze wedstrijd. En hier nog een kans. Laszlo Keuteles bokst de bal weg. Elienik Barda, we zijn 7 minuten ver naar Vossen, maar hij wordt gehaakt in de 16. En de scheidsrechter fluit terecht voor een 11 meter. En het is Jelle Vossen die ook de strafschop gaat omzetten. Maar hij schiet over het doel. Het blijft 0-0. En Aktobe blijft gevaarlijk in die eerste helft. En dan in de 30e minuut Kenzitsariev met de pegel. 1-0 voor de thuisploeg. De linksachter van Aktobe met het schot in de kruising. Keuteles verslagen. Emil Kenzitsariev, nog eens kijken naar het mooie doelpunt. Genk op achterstand in Aktobe. 6 minuten later dan Benteke met de kopslag en het staat weer gelijk. Prima zaak voor Genk dat de heenwedstrijd met 2-1 won en Benteke gisteren niet zo erg in beeld, maar wel goed voor een doelpunt, de gelijkmaker dus. Barda, Elienik Barda, een van de uitblinkers in die eerste helft, valt op de grasmat en waarschijnlijk een spierscheur 5 tot 6 weken uit. Pech dus voor de aanvaller uit Israël die gisteren prima paste in het tactisch plannetje van Mario Been met Highland en daarvoor Gorius, Barda en Buffel. En dat deed de Kazakken pijn in die eerste helft. En Monroos valt in, is de vervanger van Elienik Barda. We gaan rusten met 1-1 en het bestuur is tevreden over die uitslag. Het bestuur van Racing Genk. Tweede helft dan, in de 56e minuut. De bal komt bij Monroos op de flank en passeert 1 speler. En gaat op de wandel. Tweede speler zet de bal keurig voor. En Thomas Buffel met de 1-2. Prima zaak voor Racing Genk. Genk staat 1-2 voor. En Aktobe moest dan 3 keer scoren. Wou zich plaatsen voor die play-offs van de Europa League. Nog eens kijken naar Monroos vorig jaar bij Kortrijk. Man waar men veel van verwacht. En met de assist. En 1-2 dus voor Genk. In de slotfase krijgen we nog kansen voor Aktobe. En hier een gevaarlijke tegenaanval van opgezet door Gorius. Chimanga. En kijk naar Highland, helemaal meegelopen. Maar besluit over het doel. Highland misschien wel de beste speler gisteren tussen de lijnen van Genk. En Aktobe geeft ook niet op en we krijgen nog een omhaal. Maar de stand blijft zoals die was na 56 minuten 1-2. We krijgen wel nog een rode kaart in de slotfase. Aktobe met 10 man verder, maar dat verandert dus allemaal niets aan het resultaat. Genk dus naar die play-offs waar het Luzern ontmoet. Luzern voorlaatste in de stand in Zwitserland, vorig jaar tweede. Een haalbare kaart moet dat zijn om door te stoten naar die poules van de Europa League. En hier Mario Been, dat moet een opsteker geweest zijn gisteren voor hem.